In 1897 nam koningin Emma het eerste lippaai van Nederland in ontvangst. 22 jaar later, in 1969, maakte koningin Juliana een eind aan deze traditie. Om persoonlijke redenen waar er zijn. Het BFW wil deze traditie weer in ere herstellen. Als BFW zijn wij oza voor tradities. Een van de tradities is vanzelf het lippaai zieken. Maar het zou natuurlijk nog mooier wezen dat we die traditie uitbreiden. Dat wij weer omgaan naar de roots van het aanbieden van de eerste lippaai. En dat is rechtstreeks aan het koningshuis, rechtstreeks aan de koningin of aan de koning. Van de middag biedt het BFW in Wommels tijdens de Nijswaardij en op de Jiddi van Willem-Alexander de lotterskaal aan deputaire Johannes Kramer. Die moet ervoor zorgen dat de schaal bij de nieuwe koning te lonen komt. Dat zal ik overdragen aan uw commissaris, Sean Jorisma. Die heeft een hele goede relatie met het koninklijke huis. Dus ik ga ervan uit dat het zonder meer daar wel te plak komt. Wij weten net dat het echt een lippaai-zieker is, dat er daar toekomst is. Maar ik ben ervan overtuigd dat het een eigenzinnige prijs is. En dat hij heel goed persoonlijke redenen herkent om te zeggen van ik pak dit cadeau maar bij de hand. Nou, daar gaat hij. Toch zul je net een eind komen, zei het BFW. Het eerste lippaai dat koning Willem-Alexander lottert, is het eerste lippaai van Nederland. En daarna maakt de commissaris van de koning het eilotterie dat het eerste van de provincie is.